Goeie, de politiek is in dit land een grote rotzooi. Daar hebben we absoluut niet meer van te verwachten. Politici betrouwen elkaar net. En ze lezen net wat een oor wil. Nee, ze vechten elkaar de tinten in en uit. En weten net wat het landsbelang betreft. Denken enkel om haarzelf, hun altijd om huis. En wij zetten jouw oren op de televisie uit. De vrouw zit in de brand. Lan, of jouw de idioten die daar onder de lering binnen, die hebben geen enkele moderatie met elkaar. En net een enkel stukje respect voor een mensenleven. We zijn weer op in de 30 jaren van de vorige eeuw. Het is nog slimmer als doe, want we weten sinds wurg al dat de drones naar een land vliegen als ze er dan het eerst deel komen binnen. We weten dus meer en beter als doe wat er nog aan is, maar we stwatten wat in rampen en oorlogsvoesten en hel je de schouders op. Het hele leven is voor het oren oorlog worden. En ook daarin is de meeste leven niet meer wurg. Zelfs als er in een buurtdorp Emmen met bomkes begint te smieten en de deerden bij vallen, dan hellen we enkel de schouders op. Blijkt dat het net bij u weer. Het wordt meerskip bestaat net meer. Ja, we hebben hier in Friesland nog op uw bast staan, maar de meesten die halen terughellen en zetten er nog met grote letters ik-del. Individualisme, sterker egoïsme. We maaien dit of dat net meer, bij Grieks vuurwerk, maar die ik die doet het wel. En dat ik dan oppakt worden mat, of net ziekenhuis bracht, dan worden de lui die dat dwaan die worden letterlijk de groen intrapen. Uniforms binnen enkel heilig als die in een oorland toesden del zitten. Hier is het afval. Publiek gaat naar het voetballen om dat voor te smieten. En wij? We zitten er met een voeten op een tafeltje naar de Sjen. Ik. Schouders op heljen Sjen naar de media die de onvrede in de wereld speciaal en meer omteken jou omdat dat het beste verkepert. En daarom alleer. Ik ga geen kriegst of naar ierswezen van je. Of stink je misschien ik dat het hier alleer lok, seinen en noffelijk is. Dat is het net.